ZVL. Omroep ZVL. Ramen lappen, gordijnen vervangen en hier en daar een schoonmaak. Zaterdag werd in het kader van NL Doet het clubhuis van de reddingsbrigade in Breskes onder handen genomen. Harry van der Maas stak samen met Hugo de Jonge en een groep vrijwilligers de handen uit de mouwen. Harry, ik zie dat je dit best wel gewend bent. Ik vind het heel leuk om te doen, maar om nou te zeggen ik doe het dagelijks, dat niet. Maar ik help graag. Ja, jij helpt graag. En Talent, vind ik. Echt talent. Nee, hij is zeer getalenteerd, vind je niet? Ja, ik vind het wel. Ik doe het zelf niet graag, ramen lappen, maar ik vind het er goed uitzien. En ook bij jou, Hugo. Nou, heel eerlijk, ik ben niet heel ervaren. Dat is wel eerlijk om te zeggen, denk ik. En ik weet ook niet of ze het thuis moeten zien, want straks denken ze dat ik er erg goed in zou kunnen zijn. Dat moet je ook niet hebben natuurlijk. Er is in ieder geval genoeg te doen. Vandaag hebben we een druk programma. We hebben hetgene met de gordijnen, dat hebben jullie net kunnen zien. De gordijnen hebben we hebben het onderhoud van de boten. Dus de snelle flat die krijgt een nieuwe olie en andere spulletjes worden erop gezet. Vandaag hebben we ook nog het opruimen van het clubhuis. En we gaan nog bezig met de kraan, die staat hier ook, dat is voor de boot op te tillen. Onderhoud van de trailers hebben we ook nog. Dus eigenlijk hebben we alles een beetje samengespannen voor NL Doet hier zo. We vinden het dan ook een heel mooi initiatief. Nee, het is heel mooi. NL Doet is een fantastisch evenement. Het zet vrijwilligers op een podium, vrijwilligers in het zonnetje. En dat is terecht. Het is echt zo dat zonder vrijwilligers zou de Nederlandse samenleving helemaal niet draaien eigenlijk. Hè. Zonder vrijwilligers staat alles stil. En dat is hartstikke goed om dat eens te onderstrepen en dat NL Doet, hè, op die dag in het jaar, echt de vrijwilligers in het zonnetje te zetten op wie we het hele jaar door zo mogen leunen. ZVL. Omroep ZVL.